is juist Lustrum, dus dat is zeker bijzonder. Dat zie je in Lient eigenlijk als geintje begonnen. En inmiddels uitgroeit tot een heel evenement. En de hele stad is vol met rock'n'roll. Wat is rock'n'roll voor je? Ja, dansen. Plezier. Nee, het is met name plezier. Je moet plezier met z'n tweeën hebben. En dan maakt het eigenlijk niet zo heel veel uit wat je doet. Tuurlijk is het leuk dat het op een maat is, maar je moet plezier hebben. Het is natuurlijk niet elke dag dat ik in een rok rondloop met mijn haar helemaal gedaan, maar ja, toch wel vaak. Ik voel me er toch fijner in dan in mijn gewone spijkerbroek met een t-shirt. Ja. En dan ik? Dan race ik vaker zo? Nee, ik heb dat wat minder. Maar ik werk met probleemjongeren en daar vertelde ik het laatst, liet ik filmpjes zien en ik denk, nou, dat vinden ze helemaal niks, weet je wel, dat je danst. Maar dat vond ze prachtig, dus, maar dat zou ik het wel gewoon moeten doen. Maar ja, nee. Het is de laatste keer. Ja, dat heeft te maken met het feit dat wij een bestuur hebben van jonge mensen. En er zitten nog steeds 4 mensen in die er van de eerste dag bij Lutsen binnen. En eigenlijk twaalf heel Lient al heel van we maken het zien hier vol. Maar dan moeten we wel naar bloed in. En dan ben we de oude ronde 2 jaar hier heel meer dan nooit op ziek wist. Alleen het is erg moeilijk om nieuwe bestuursleden te vinden. Waar weet je er Joet of morgen nog mensen op die zeggen van ja, dit is toch weer te mooi van Frans zitten, maar behouden bloed. En dan jaren we het heel graag. Ja, de draaiboek al is het leer. En het hele hoes, of je ben je hem te keren? Nee. Oh, je bent wel een steltje. Nee, ook niet. Nee, dit is gewoon voor vandaag. Ja. Oh, dat ken ik rock'n'roll? Nee, we dansen, ja, dat kan heel rock'n'roll. Rock'n'roll kan alles. Is het een partner? Ja. En die vindt dit ik leuk? Nee. Die zit thuis met de kinderen. Dus dat is aan de ene kant een voordeel en aan de andere kant is het ook wel eens jammer. Ja. Want ja, je doet dit dus niet met z'n tweeën. Maar goed, misschien komt het nog een keer, want de kinderen zijn heel enthousiast. Dus wie weet. Kick up! Fans who seem to be too small. To all the boys and please them all. I look for a place to keep them all. Downtown, near the stadium side. Kick up! Kick up! Joop, hier nog even terug? Ja, we hebben met die van de Unique nog even terug naar Warkum. Dat is de Bluesbusters. Oh. Blues Brothers, ik maak hem. Oké. Ja. Je bent nog lang in het kleren. Ja, we wisten dat we wisten al, hier is helemaal 14. We zien net in het programma. Blues, rock'n'roll, reggae. Ja? Allerlei muziek, is alles schitterend. Dus dat is gewoon genieten. En als er heen is, is de hele weekend weer op leven eigenlijk. Dat is even leven hoe het morgen gebeurd is. Dus geniet van het leven. Hoe oud ben je jou? Ik ben Sander. Je bent nog aardig los, hè, als je buiten. Ach ja, we doen het best. Ja. Dat is was mijn betekenis ja, natuurlijk. Want dat is de bekant van tijd een beetje rekken, strekken en erbij blowen. Maar je hebt zelf van de Unique nog terug? Ja, het zal wel doen of Jan wat aan willen denken. Zo mooi wij, ik heb eruit slepen, dus dat is een gebedje voor lieve heer in de wereld. Hè.